Hallo, welkom bij Muziek met Meeste Zaken, deel 5. Ik heb weer 4 liedjes voor je. Het eerste liedje gaat over een boer die op de boerderij woont, maar niet alleen, samen met zijn geit. En die geit is een pittige geit. Die duikt zo de moestuin in en dan vreet hij de hele moestuin kaal. Daarna gaan alle bloemkool, alle spruitjes, alles wat er staat en groenten, allemaal opgegeten door die geit. En de boer is dan boos. Oké, kijk hoe die gaat. De boer is boos. Tjonge jonge jonge. De boer is boos. En weet je waarom? Geitje heeft in de tuin gezeten. Geitje heeft van de sla gegeten. Daarom domme domme dom. Geitje mek mek mek. Geitje mek mek mek. Jij mag niet meer uit de wei. Geitje mek mek mek. Geitje mek mek mek. Jij hoort op de boerderij. Ja ja. Dan had die geit de eerste keer van de sla gegeten. Waar heeft u nu van gegeten? Van de bloemkool. Gaan we doen. Oké. Okay. De boer is boos. Tjonge jonge jonge. De boer is boos. En weet je waarom? Geitje heeft in de tuin gezeten. Geitje heeft van de bloemkool gegeten. Waarom? Domme, domme, dom. Geitje mek, mek, mek. Geitje mek, mek, mek. Jij mag niet meer uit de wei. Geitje mek, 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 geitje mek, mek, mek. Jij hoort op de boerderij. En dan kijk je de sla, de bloemkool. En nu rode bietjes, dat gaan we doen. Heerlijk. De boer is boos. Tjonge jonge jonge. De boer is boos. En weet je waarom? Geitje heeft van de rode pietjes gegeten. Waarom domme, domme, dom? Geitje mek, mek, mek. Geitje mek, mek, mek. Jij mag niet meer uit de wei. Geitje mek, mek, mek. Geitje mek, mek, mek. Jij hoort op de boerderij. Ja, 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 ja. Ja, fruit kan ook natuurlijk. Appeltjes, lekker doen we, heerlijk. De boer is boos. Tjonge jonge jonge. De boer is boos. En weet je waarom? Geitje heeft in de tuin gezeten. Geitje heeft van de appeltjes gegeten. Daarom domme, domme, dom. Geitje mek, mek, mek. Geitje mek, mek, mek. Jij mag er niet meer. Jij hoort op de boerderij. Jij hoort op de boerderij. Het volgende liedje is eigenlijk al een heel oud liedje ook. Het gaat over opa Bakkebaard. Opa Bakkebaard heeft een huisje. In dat huisje, daar is het goed. Opa Bakkebaard is aan het werken. En weet jij wel wat hij doet? Hij veegt de vloer met een bezem, met een bezem. Hij veegt de vloer, zo veegt hij de vloer. Opa Bakkebaard heeft een huisje. In dat huisje, daar is het goed. Opa Bakkebaard is aan het werken. En weet jij wel wat hij doet? Hij naait zijn broek met een spijker, met een spijker. Hij naait zijn broek, zo naait hij zijn broek. Opa
Opa Bakkebaard heeft een huisje. In dat huisje, daar is het goed. Opa Bakkebaard is aan het werken. En weet jij wel wat hij doet? Hij snijdt zijn brood met een zakmes, met een zakmes. Hij snijdt zijn brood, zo snijdt hij zijn brood. Opa Bakkebaard heeft een huisje, in dat huisje daar is het goed. Opa Bakkebaard is aan het werken, en weet jij wel wat hij doet? Hij veegt de vloer met een bezem, met een bezem. Hij veegt de vloer, zo veegt hij de vloer. Zo veegt hij de vloer, zo veegt hij de vloer. Het liedje heet, dat is alweer het derde liedje, Muziek uit Oude Rommel. En dan moet je even drie tikken meespelen. Ik doe het gewoon even voor en dan snap je het meteen wel, denk ik. Komt ie hoor. Muziek uit Oude Rommel, uit afgedankte rommel. Muziek uit Oude Rommel, wat klinkt zo? Geluid uit Oude Rommel, uit afgedankte rommel. Geluid uit Oude Rommel, wat klinkt zo? Muziek uit Oude Rommel, uit afgedankte rommel. Muziek uit Oude Rommel, dat klinkt zo. Geluid uit Oude Rommel, uit afgedankte rommel. Geluid uit Oude Rommel, dat klinkt zo. Je pakt een oude doos, een schaar en een pot lijm. En knutselt dan een drumstijl in elkaar. Dan kun je fijn spelen, je rampt het in elkaar. Maar dat is niet erg, nee dat is geen bezwaar. Want muziek uit Oude Rommel, uit afgedankte rommel. Muziek uit Oude Rommel, dat klinkt zo. Geluid uit Oude Rommel, uit afgedankte rommel. Geluid uit Oude Rommel, dat klinkt zo. Muziek uit Oude Rommel, uit afgedankte rommel. Muziek uit Oude Rommel, dat klinkt zo. Geluid uit Oude Rommel, uit afgedankte rommel. Geluid uit Oude Rommel, dat klinkt zo. Je pakt een oude doos, een schaar en een pot lijm. En knutselt dan een drumstel in elkaar. Daar kun je fijn op spelen, je rampt het in elkaar. Maar dat is niet erg, nee dat is geen bezwaar. Want muziek uit Oude Rommel, uit afgedankte rommel. Muziek uit Oude Rommel, dat klinkt zo. Geluid uit Oude Rommel, uit afgedankte rommel. Geluid uit Oude Rommel, dat klinkt zo. Muziek uit Oude Rommel, uit afgedankte rommel. Muziek uit Oude Rommel, dat klinkt zo. Geluid uit Oude Rommel, uit afgedankte rommel. Geluid uit Oude Rommel, dat klinkt zo. Geluid uit Oude Rommel, uit afgedankte rommel. Geluid uit Oude Rommel, dat klinkt zo. Ja, dat was hem. Het laatste liedje, dat heet het boodschappenlied. Het is een stapelliedje. We halen eerst boodschappen bij de bakker. Daarna gaan we naar de slager. Maar dan noemen we ook een keer daarna nog ook wat we bij de bakker gehaald hebben. Daarna gaan we naar de groenteboer. En de groenteboer, we noemen de dingen van de groenteboer. Maar daarna ook nog van de slager en daarna van de bakker. En daarna gaan we naar de snackbar. En dan noemen we de dingen die we bij de snackbar gekocht hebben. Maar we noemen ook de dingen die we bij de groenteboer gekocht hebben. En ook de dingen die we bij de slager gekocht hebben. En ook de dingen die we bij de bakker gekocht hebben. Poeh, dat is best pittig. Maar dat gaat lukken. Loop je even naar de bakker. Kan u zelf echt niet weg. Ik heb nog een paar dingen nodig. Onthoud wat ik hier zeg. Een bruine bol, een wit gesneden, vier kadetjes in mijn tas is vol. Een bruine bol, een wit gesneden, vier kadetjes in mijn tas is vol. Loop je even naar de slager, kan u zelf echt niet weg. Ik heb nog een paar dingen nodig, onthoud wat ik hier zeg.
Een pond gehakt, een carbonade, vier tartaartjes in mijn tas is vol. Een bruine bol, een wit gesneden, vier kadetjes in mijn tas is vol. Koop meteen wat verse groenten, kan u zelf echt niet weg. Ik heb nog een paar dingen nodig, onthoud wat ik hier zeg. Een kilo prei, een tros bananen, vier citroenen en mijn tas is vol. Een pond gehakt, een carbonade, vier tartaartjes en mijn tas is vol. Een bruine bol, een wit gesneden, vier kadetjes en mijn tas is vol. Loop je even naar de snackbar, kan u zelf echt niet weg. Ik heb nog een paar dingen nodig, onthoud wat ik hier zeg. Een zak patat met mayonaise, vier kroketten en mijn tas is vol. Een kilo prei, een tros bananen, vier citroenen en mijn tas is vol. Een pond gehakt, een carbonade, vier tataatjes en mijn tas is vol. Een bruine bol, een wit gesneden, vier kadetjes en mijn tas is vol. Dit was Muziek met Meeste Zaken, deel 5. Tot de volgende keer. Doei!